Iemand zegt, ja, maar wat is dat dan toch? Wat is dat toch geweest tussen Herodes en Johannes de Doper? Nou, ik zei zojuist, daar kom ik straks nog op terug. Dat doe ik dan nu. Uit vers 20, kijkt u maar mee, uit vers 20 valt op te maken dat Herodes enorm onder de indruk was geraakt van Johannes de Doper. Johannes had respect en ontzag afgedwongen bij Herodes. Door, zo staat er, zijn rechtvaardige en heilige levenswandel. Tussen haakjes, dat is best mooi, hè? Vindt u ook niet? Dat is toch mooi om te lezen? Dat er zo staat van Johannes, dat hij ook als gevangene in de omstandigheden van verdrukking dus rechtvaardig en heilig leefde. Wij mogen vrije mensen zijn. Kan dat ook van ons gezegd worden? Vallen wij ook op door onze rechtvaardige en heilige levenswandel? Dat is niet om het even. Dat blijkt wel hier. Want het volgende wat vers 20 vermeldt hangt ook nauw hiermee samen. Er staat namelijk dat Herodes geregeld Johannes bij zich liet komen om met hem te spreken. De levenshouding en de levenswandel van Johannes straalde betrouwbaarheid uit. En dat boeide koning Herodes uitermate. Zeker toen Herodes ontdekte dat Johannes gezegend was met wijsheid, met een scherp inzicht op de werkelijkheid, maar ook met een eerlijke nuchterheid. Een en ander leidde ertoe dat Johannes gaandeweg een verkapte raadsman van de koning was geworden. En opmerkelijk, kijk eens, vers 20 zegt nog iets. Vers 20 zegt zelfs dat Herodes geregeld ook Johannes' adviezen opvolgde. Staat, en als hij Johannes aangehoord had, ondernam hij vele dingen. Er komt wat uit voort. Hij doet er wat mee, soms. De gemeente, toen ik daar wat over na zat te denken, toen moest ik eigenlijk zomaar denken aan iemand als Kees van der Staaij. Destijds voorman van de SGP. Hij deed zijn werk in de Tweede Kamer, in een uiterst seculiere omgeving. Vanwege zijn betrouwbaarheid en rechtvaardigheid werd hij echter zeer gewaardeerd in de Tweede Kamer. Ook al waren ze op tal van punten natuurlijk niet met hem eens. En hij werd geregeld toch geraadpleegd. En zijn scherpe analyses en zijn waardevolle adviezen, ze werden toch ook wel geregeld ter harte genomen. Nou, dat was hier bij Johannes de Doper ook zo. En daarom nog eens een keer de vraag, kan dat ook van ons gezegd worden? Al met al zeggen, of kunnen we gerust zeggen en veronderstellen dat Herodes met de aanwezigheid van Johannes de Doper in zijn paleis wel rijk door de Heere God gezegend is geweest. Want Johannes was daar als gevangene ondertussen toch maar wel min of meer Herodes particuliere hofpredikant geworden. En Johannes, hij heeft als voorloper van Jezus het niet nagelaten om ook binnen de muren van het paleis van Herodes het evangelie van het geloof en van de bekering te prediken. Wet en evangelie hebben ook aan het hof van de viervorst Herodes Antipas geklonken. Zo dichtbij is God dus in het leven van Herodes gekomen. En dan toch loopt het op zo'n verschrikkelijke manier af tussen Herodes en Johannes de Doper. En dat maakt de vraag natuurlijk extra relevant. Hoe heeft het nou toch zo ver kunnen komen? En gemeente, het antwoord op die vraag is nog veel relevanter. Want dat antwoord op die vraag, dat legt bloot dat het niet om het even is hoe we met de boodschap van het evangelie omgaan. Dat antwoord, dat legt bloot wat Herodes gedaan heeft met de prediking van Johannes de Doper. En het aangrijpende is dat we moeten constateren dat Herodes Johannes wel graag aanhoorde. En dat hij ook er niet vies van was om advies van hem te aanvaarden, op te volgen. Maar ondertussen bekeerde Herodes zich niet met zijn eigen hart. We moeten constateren dat de woorden van Johannes in het leven van Herodes uiteindelijk niet het
verschil gemaakt hebben. En nee, dat ligt niet aan Johannes, dat ligt ook niet aan de woorden van Johannes. Gemeente, dat ligt nooit aan het woord van God. Maar dat ligt eraan hoe hij, Herodes, hoe wij, hoorders van het woord, met dat woord omgaan, hoe wij dat woord van God ontvangen.